Ik ben Mai en ik ben verpleegster. 3 jaar geleden ging ik samen met mijn 2 dochters op pronktrip in het verre Limburg. En niet ver van het Nationaal Park Hoge Kempen zijn we dan ook een nachtje op een kampeervlot gaan kamperen dat enkel te bereiken was met de kano. En zo back to the basics gaan, zonder technologie of snufjes, bleek echt verrassend een fijne ervaring te zijn. Ik had echt het gevoel dat we daardoor eindelijk nog eens konden stilstaan bij de schoonheid van de natuur. Alleen al de soorten vogels die we daar konden zien. En sindsdien die reis kiezen we vaker voor tripjes in eigen land. Ik denk dat veel mensen vergeten dat Vlaanderen eigenlijk ook heel wat mooie natuur te bieden heeft. Sluit je ogen en denk aan het mooiste landschap waar je ooit je blik op hebt laten rusten. Wat zie je? Dichte bossen onder een blauwe hemel, uitgestrekte velden, kabbelende rivieren en beekjes? En je hoefde niet eens zo diep na te denken, want ongetwijfeld heb je in Vlaanderen al heel wat van dergelijke landschappen bewonderd en gezien. Wat zouden we zonder onze natuur zijn? Die is zo inspirerend, zo charmerend en zo transformerend. Want het is diezelfde natuur die een impact heeft op het floreren van een bestemming. En om dat aan te tonen, trokken we naar Limburg, een van onze natuurlandschappen. We staan hier in het Nationaal Park Hoge Kempen, vooralsnog het enige nationaal park in België. Geen klein natuurgebied, 12.000 hectare, dat is 120 vierkante kilometer topnatuur. Eind jaren 80, begin jaren 90 van de vorige eeuw werden de steenkoolmijnen in Limburg gesloten met een verwachte werkloosheid die nooit gezien was. De provincie, de regio, de beleidsverantwoordelijken vroegen zich af en wat nu? Hè? En allerlei plannen zagen het daglicht van Euro Disney of Legoland die verleid werden om naar hier te komen, maar uiteindelijk andere oorden hebben opgezocht. Vanuit de natuurbeweging, de vereniging Natuurpunt met name, was het idee gegroeid van misschien moeten we wel die natuur inzetten als onze economische reconversie, als ons economisch herstelbeleid. Dat werd weggelachen, maar goed, je hebt maar even het voordeel van de twijfel nodig van een aantal mensen en de rest is geschiedenis. Nationaal Park is een sterk merk, internationaal gekend. Maar daar staat natuurlijk wel wat tegenover. En de internationale gemeenschap verwacht wel dat je in een nationaal park natuur beschermt. Dat is dan ook wat het nationaal park in eerste instantie is. Een heel groot natuurgebied, goed beschermd, goed beheerd door Natuur en Bos, door verenigingen als Natuurpunt of Limburgs Landschap. En 10.000 plant- en diersoorten vinden hier hun thuis. En dat is nog altijd onze eerste zorg om het nationaal park te omarmen. We zijn heel erg gestart, 30 jaar geleden, vanuit het idee dat natuur niet het privilege mag zijn van hen die het zich kunnen betalen. Dus het is een zeer sterke sociale actie. Dat is trouwens ook het ontstaan van nationale parken wereldwijd. Eind 19e eeuw kregen mensen vrije tijd. De arbeiders hadden gestreden voor zondagsrust of voor betaald verlof, congé payé, maar geen plaats om die vrije tijd te beleven. Dat was voor grote landeigenaren geen probleem, dat was voor grootgrondbezitters, voor jagers en dergelijke, voor golvers allemaal geen probleem. Die hadden natuur, maar die arbeider met zijn congé payé niet. En dat was ook het basisidee trouwens van het eerste nationaal park, Yellowstone National Park in Amerika, waar je zegt oké, dit is natuur voor iedereen. Wat heel belangrijk is en ook wel een succesfactor is gebleken, is dat de vraag om nationaal park te worden kwam van de regio zelf. Het was niet Brussel, want dat is de baarlijke duivel. Wat van Brussel komt kan nooit goed zijn voor Limburg. Dus het was de regio zelf, lokale burgemeesters, lokale voorzitters van natuurpuntafdelingen, boswachters, ondernemers die samen hun schouders zetten achter het idee. En echt wel de politiek, de Vlaamse regering vroegen, alstublieft, zouden jullie niet willen overwegen om hier in dit verre Limburg een nationaal park te creëren. En dat is een grote succesfactor gebleken, want daardoor was het een project van mensen van hier. Het was niet van boven naar beneden, maar van beneden naar boven. En dat heeft ons geen windeieren gelegd, want mensen hebben echt wel het gevoel dat dit nationaal park van hen is. Ik denk dat dat gemaakt heeft dat dit floreert, omdat mensen er zich ook in herkennen. Kijk bijvoorbeeld naar de poorten, dat zijn er 9. Dat zijn geen plekken die wij hebben aangeduid. Dat zijn plaatsen waar al een zekere
toeristische handel en wandel was, maar nooit van een niveau dat het boven lokale oversteeg. Alle vrijwilligers, alle mensen, lokale gemeentebesturen die zich inzetten voor die lokale speeltuin of kinderboerderij of bijenbevruchtingscentrum, door die mensen te bevragen en te zeggen, ja, wat is uw droom? En misschien kunnen we samen in dat Nationaal Park die droom waarmaken. Ja, dat worden stuk voor stuk ambassadeurs, dat spreekt voor zich. We proberen inderdaad een nauwe relatie te onderhouden met onze ondernemers, die we 2 keer per jaar uitnodigen voor een netwerkmoment. Geen saaie vergadering, maar echt wel een terreinbezoek. Want dat merk je ook, hè, die toeristische ondernemers die zijn zo druk benomen met hun zaken dat ze het product zijn in het Nationaal Park eigenlijk zelf niet kennen. Dus ze gaan zelf wandelen in het Nationaal Park, ze gaan zelf naar het blote voetenpad, ze gaan zelf fietsen in de dalperiode, want dat is dan wel het nadeel, je moet dat dan ergens in de winter doen. Maar dan hebben ze het product ook zelf eens ervaren en kunnen ze er ook zelf over communiceren. Dus we proberen hen echt wel te betrekken bij het verhaal en ook samen te brengen. Het is al een aantal keren gebeurd dat 2, 3 ondernemers zeggen van potverdorie, jij hebt een B&B, ik heb een klein hotel, jij verhuurt fietsen, waarom gaan we geen meerdaags fietsarrangement aanbieden? Nu, wat je absoluut ziet is dat het seizoen 12 maanden is geworden. Hier ligt een camping vlakbij, daar was geen enkele bezoekersvoorziening, dus 2 maanden was die open, vanaf september was die toe. Nu is die 12 maanden op 12 open en draait die een omzet die echt gigantisch is in vergelijking met wat die oorspronkelijk deed. Ik hoop dat de generaties na ons, als ze terugkijken naar wat we hier nu gerealiseerd hebben, kunnen vaststellen van potverdorie, daar zijn keuzes gemaakt, dat waren geen gemakkelijke keuzes. Niettemin hebben een aantal beleidsverantwoordelijken hun nek uitgestoken, hebben gezegd en toch gaan we dat doen tegen de stroom in. En dit is het resultaat en ik hoop dat zij beseffen van het waren de juiste keuzes. Wel, reizen naar morgen is vooral zorg hebben voor wat echt weerloos is. Hè. Dat zijn waarden die onvervangbaar zijn, die je niet kan maken. We geloven in het toerisme van morgen niet in het kapitaalintensieve. Je maakt geen attracties, je laat de kwaliteiten die er zijn, of dat nu kunststeden zijn, musea of zoals hier een groot natuurpark, je laat die waarden verder leven, je beschermt die en je maakt die vooral ook sterker en beter. Je geeft de kip eten voor je met de gouden eieren gaat lopen. En die kip, dat is niet die harde toeristische infrastructuur er rond. Dat is misschien wel een gevolg, maar dat is niet hetgene waarvoor mensen komen. Dat zijn die waarden van die natuur zelf. De rust, de stilte, het mooie uitzicht, de vele plant- en diersoorten die je hier kan zien, het spirituele gevoel voor mijn part dat je hier kan ervaren. Dat is de kip die we eten moeten geven. En investeren in natuur is dan ook investeren in toerisme. Vlakbij ligt ook een andere plek die uitgegroeid is tot een absolute trekpleister. Het rivierpark Maasvallei. Het initiatief werd in eerste instantie opgericht als antwoord op de behoeftes van de natuur en de mens, maar trad daarna als een rivier uit haar oevers. En net als een rivier bracht het project vruchtbaarheid voort. Voor de streek, voor haar inwoners en voor haar ondernemers. Ik ben Katrien Schaarlakens en ik ben de projectleider van het rivierpark Maasvallei. Dat is eigenlijk de naam van een landschap wat begint in Maastricht en eindigt in Thorn aan beide oevers van de gemeenschappelijke Maas, want dat is de grens met Nederland. We hebben het rivierpark Maasvallei opgericht eigenlijk rond het jaar 2010, zeg maar, omwille van het grote potentieel dat hier lag. De streek heeft eigenlijk een heel woelige tijd achter de rug. De Maas was in de jaren 1990 een vrij gekanaliseerde, strak in het keurslijf gedwongen rivier. En dat is zwaar misgelopen. Iedereen kent wel die nieuwsbeelden van die overstromingen in 1993 en in 1995. En daarna hebben zowel Vlaanderen als Nederland echt wel de klik gemaakt van we moeten ruimte geven aan de rivier. En daarvoor was een heel ingrijpend project. De leefomgeving van de mensen aan de Maas veranderde heel sterk, werd ook veiliger. En met die potentie moesten we iets doen. Er zijn wandelroutes gekomen, er zijn fietsroutes gekomen. We hebben de grootste dorpen van de Vlaamse Maasgemeentes tot toegangsdorp uitgerust. We hebben een huisstijl ontwikkeld, ook om aan te geven aan de bezoeker, je bent hier in een unieke streek, een grensoverschrijdend gebied,
dat groter is dan één dorp en dat groter is dan één natuurgebied. Voor mij als plekhouder, wat dat voor mij nu betekent, is vooral dat ik mensen wil enthousiasmeren, partners met elkaar wil verbinden, zowel in de streek als buiten de streek met de streek. Ik denk aan studenten, aan onderzoekers, aan natuurliefhebbers. Ja, ik wil vooral het potentieel tonen. Eerder dan heel de busladingen mensen naar hier halen, wil ik vooral de kwaliteiten ook verder laten onderzoeken en dat er nog meer verbindingen kunnen komen. En naar de toekomst toe, ik denk hoe dieper ik in de materie duik of hoe dieper ik met die streek vergroeid ga geraken, hoe meer ik die verbindingen nog ga kunnen leggen. Door die rivierverbreding werd er eigenlijk, als het heel nat, als er natte periodes zijn, dan wordt dat ingenomen door de Maas. Maar is dat niet het geval en zijn er drogere periodes, dan kwam er eigenlijk heel veel natuurgebied voor in de plaats. Een verdubbeling op 10 jaar tijd. En dat heeft ook een boost gegeven, niet enkel aan toerisme en recreatie, maar zeker ook aan de natuur zelf. We hebben dat pas laten onderzoeken. En met dat de oppervlakte verdubbeld is de biodiversiteit eigenlijk verdriedubbeld. De hele ontwikkeling van het rivierpark Maasvallei is natuurlijk in de eerste plaats voor de bewoners een troef gebleken. In vergelijking met daarvoor was de Maas een beetje de achterkant van heel veel mensen hun leefomgeving. Met allerlei rivierprojecten is dat terug de voorkant geworden. Dat is terug iets om fier op te zijn. Ik denk echt dat de streekfierheid vergroot is. We betrekken die bewoner ook bij allerlei projecten en in werkgroepen. Een van de voorbeelden hoe dat bewoners enorm begaan en betrokken zijn en we ook samenwerken, is de zwerfvuilproblematiek. De rivier hier die kan heel dynamisch zijn, die komt uit als het nat is. En als die dan terug daalt, dan zie je helaas een lijn van plastic soep. En dat is een probleem wat ons overstijgt. Het lijkt soms wel dweilen met de kraan open, maar we dweilen wel. En heel veel bewoners dweilen mee. Dat gaat over 5000 vrijwilligers. Bewoners zijn soms ook ondernemers. En ondernemers, zeker de klassieke toeristische ondernemer, de B&B, de horecazaak, heeft wel die stijgende toeristische cijfers gezien. De Maasvallei doet het heel goed op vlak van logies bijvoorbeeld. Fietstoerisme is ook een hele grote. Maar er zijn ook andere ondernemers, zoals bijvoorbeeld kajakverhuurders of bootverhuurders, kleine bootjes dan, die ook wel die aantrek zien. En die trouwens ook baat hebben bij die natuurontwikkeling. Hoe mooier die Maas en hoe properder die Maas, hoe beter voor de waterrecreant. Reizen naar morgen betekent voor mij dat die is op maat van de streek. Niet groei om groei, maar kwaliteit eerder dan kwantiteit. Dat ambassadeurschap, dat herken ik heel sterk uit die filosofie. En die draagkracht van het gebied, dat is het grit, dat is de legger waarop ondernemers en bezoekers en bewoners kunnen ondernemen of kunnen profiteren. Maar als je dat niet verzorgt, dan pleeg je roofbouw. En dat vind ik net het hele mooie aan die filosofie, dat daar heel veel aandacht voor is, voor de plek zelf. In de filosofie van Reizen naar morgen streeft toerisme ernaar om zoveel mogelijk plekken en mensen met elkaar te verbinden. Marco Mariotti is een bewoner van de Maasvallei en wil andere bewoners en bezoekers verbinden met deze plek. Op eigen initiatief creëerde hij een interactieve app en een voorleesboek om de verhalen van de plek te delen met bewoners en bezoekers. Ik ben Marco Mariotti. Ik ben geboren en getogen in Maasmechelen. Ik ben al 10 jaar freelance journalist en sinds een aantal jaren ben ik ook bezig met het vertellen van verhalen, het delen van verhalen over het Maasland, voornamelijk over Maasmechelen. En ik deel dat via een aantal platformen, via sociale media, via een website, sinds kort ook via een boek. Dat boek heet Ooit aan de Maas. En daarin staan allemaal verhalen over vroeger, mooie romantische verhalen die ik wil delen met de bewoners van het Maasland, omdat ze vaak vergeten zijn hoe mooi het Maasland hier is en waar ze eigenlijk wonen. Je kunt je wel afvragen, maar we weten toch ongeveer waar we wonen, maar ik was tot de vaststelling gekomen dat de jongeren zeker, maar ook de gewone mensen, heel weinig weten van hun eigen regio. Je kunt dan wel denken, maar Maasmechelen is een mijnverleden, hè. Dat weten we, er zijn mooie mijnschachten. Maar blijkbaar stroomt daar ook een rivier, loopt daar ook een heirbaan waar de Romeinen 2000 jaar geleden al passeerden. Zwom hier ooit de Mosasaurus, dat spreek ik over miljoenen jaren geleden. Je kunt erover blijven gaan.
Maar alle belangrijke hoofdstukken in de geschiedenislessen die we op school leren, die zijn cruciaal geweest in het Maasland. Dus Julius Caesar zou hier hebben rondgelopen, de Vikingen zijn hier gepasseerd. En blijkbaar waren we dat helemaal vergeten. Ik moet toegeven, ik was dat ook vergeten. Maar ik heb dat blijkbaar opgepikt. Ik ben dat gaan delen met de mensen en de reacties zijn zeer enthousiast. Ja, de mensen zijn heel graag bezig met hun roots. En de Maasland heeft serieuze roots. Ik ben eigenlijk alleen begonnen met een Instagram-pagina, een tweetal jaar geleden. En in een mum van tijd waren er duizenden volgers, mensen allemaal uit de regio. En inderdaad, je krijgt dan ook reacties van mensen. Ik heb bijvoorbeeld letterlijk een berichtje gehad van een man die vertelde dat hij is geboren in Leuth, daar is opgegroeid, nu al jarenlang in Antwerpen woont. En die vertelde mij dat zijn overgrootvader de koetsier zou geweest zijn van de kasteelheer hier in Leuth 200 jaar geleden, 150 jaar geleden. Ja, dat zijn prachtige verhalen die dan ontstaan. Ik denk dat die man dat uit zijn eigen nooit zou verteld hebben aan iemand, dat ook niemand aan hem dat zou gevraagd hebben. Maar door zulke initiatieven komt dat plots bovendrijven. En ik ben er zeker van dat er nog honderden van die verhalen zijn en van die weetjes zijn waar de mensen alleen maar blij van worden als ze dat horen van elkaar. Ik geef momenteel digitale gidsbeurten. Door het coronagebeuren hebben we samen met de gemeente alternatieven moeten bedenken. En dat is via een bepaalde app. Die app heet Running City. En dat is dat je letterlijk als inwoner, maar ook als toerist, de app kunt downloaden en letterlijk kunt starten aan een van de startplaatsen. Dat is een Leuth en een Vught. Een Vught is ook zo'n Maasdorp. De bedoeling is wel dat er op termijn ook fysieke wandelingen gaan gebeuren. Dat ligt eigenlijk klaar, dat plan. Het is een kwestie van dat het uitgerold kan worden en dat de mensen en de toeristen op een leuke manier, korte wandelingen, laagdrempelig, 5 kilometer, 10 kilometer, die allemaal kunnen ontdekken. Links en rechts met wat mooie verhalen. De rol van de natuur in die verhalen is cruciaal, omdat de Maas op zich is al een gigantisch element in die natuur. En die Maas heeft ook letterlijk alles gekaderd en alles geschetst doorheen die geschiedenis. Dus de reden waar wij wonen en waarom we hier wonen hangt af van die Maas. Waarom de natuur hier zich zo gevormd heeft, hoe die zich vandaag gevormd heeft, zoals het Nationaal Park Hoge Kempen, zoals de Mechelse Heide, dat begint allemaal bij die Maas. En de mensen vandaag proberen die natuur van destijds vandaag een beetje te controleren. Dus we krijgen dan parken, we krijgen een rivierpark Maasvallei, die eigenlijk door de Maas is gemaakt, maar door de mens wordt gecontroleerd. Als ik moet kijken wat de ziel zou kunnen zijn van de Maaslander of van het Maasland, dan is dat toch wel die rust in die natuur. Maar ik hoop in mijn bijdrages ze ook te kunnen vertellen dat het hier niet zomaar de groene uithoek van België is, dat het er niet zomaar een alternatief is van de Ardennen, maar dat je echt wel verhalen vindt, dat je hier een bepaalde schoonheid vindt die je blijkbaar toch nergens anders vindt, misschien zelfs in de lage landen. De visie Reizen naar morgen wil dat iedereen baat heeft bij het floreren van een plek. Dat is waarom in het verhaal ondernemers even belangrijk zijn als bewoners. Zo kan een florerende plek een inspiratie vormen voor nieuwe ondernemers en ondernemingen. In het geval van Tine Jansen kan je dat bijna letterlijk nemen. Door het floreren van de streek keerde ze na 15 jaar in het buitenland terug naar de Maasvallei, haar heimat, om in het landgoed Ommestein een toeristische start-up te beginnen. Ik ben eigenlijk oorspronkelijk opgegroeid in de Maasvallei. Dus dat wel. Ik ben dan 15 jaar weg geweest. En dan heb ik dus in Duitsland gewoond. Dan heb ik daar gewerkt voor een natuurcosmetica bedrijf en had ik ook een eigen pluktuin. En toen ik dan terug naar hier verhuisde, naar Limburg terug, naar de roots, wou ik terug een pluktuin starten. De Zoenebloem is een pluktuin en die ligt in de Maasvallei op de velden van Domein Ommerstein. Domein Ommerstein is een onderdeel van Zorggroep Arem. En hier komen dus mensen op regelmatige basis, volwassen mensen, meewerken. Dus meewerken in de groenten, meewerken met de geiten. We hebben hier dus 500 geiten rondlopen. Mensen die eigenlijk moeite hebben om mee te draaien met de maatschappij. Dus daar proberen we extra aandacht voor te hebben, dat zij zich goed voelen, dat ze eigenlijk ook op hun eigen tempo die dingen gaan doen die hun voldoening geven. Dus wij organiseren veldateliers als ateliers in open lucht. Dat kan gaan van je eigen bloemenkrans maken tot je eigen boeket samenstellen, tot je eigen vaaskleien, tot kinderyoga tussen de bloemen. You name it. Duurzaamheid staat echt centraal hier op de Zoenebloem. Wij kiezen eigenlijk voor biologische snijbloemen. Dat betekent volgens de biologische teeltwijze. En door uw eigen boeket te gaan plukken,
ga je automatisch meer verbinding hebben met het seizoen. Dus je plukt eigenlijk het seizoen. Dat is eigenlijk de kracht van de natuur hier. De plek is tegelijk ook een sociale plek. Je maakt verbinding met het land, met de bloemen, maar ook met de boerin en met de andere plukkers. Sinds dit jaar hebben we ook een pick-and-go voor groenten. Mensen kunnen hier groenten komen plukken. Vanaf juni starten wij. We hebben ook een hoevenwinkel hier, waar we dus hoevenproducten die wij hier telen en ook verwerken en verkopen. En we hebben ook een ijssalon dat open gaat. Vanaf deze zomer kunnen mensen hier ook ijs komen eten van de melk van onze geiten. Ik zie hier eigenlijk alle generaties opduiken. Dat gaat van oma met kleindochter, dat gaat van vriendinnen samen, jonge gezinnen, vooral veel kindjes met mama's die willen leren plukken. Die willen leren van, kijk, dat bloemetje mag je plukken, dat bloemetje blijft beter staan voor de natuur, voor de bijen, voor heel de biodiversiteit te ondersteunen. Naast het plukken van de bloemen kunnen mensen hier ook kinderyoga komen doen. Dus dat is een heel ander atelier dan in de sportzaal of ergens binnen. Het is echt de bedoeling om kinderen deel te laten nemen aan de natuur, aan het seizoen, aan de buiten, terug naar de buiten. Ook al regent het, ook al miezert het. Wij proberen ons atelier zo in te richten dat kinderen het aangenaam blijven vinden natuurlijk, maar ook echt de regendruppels voelen op hun voorhoofd en daarna lekker warm binnen kunnen gaan. Ik probeer lokale ondernemers in de kijker te stellen, dus ook echt door mensen met expertise uit te nodigen. Wij hebben nu onlangs een project lopen met Musemix. Zij organiseren een kunst- en cultuurroute. Dus mensen reserveren een pakket bij ons en bij de domein Ommerstein. Zij krijgen een picknickmand mee. Zij trekken erop uit en ze sluiten af met een plukboeket. Vroeger was toerisme iets grand luxe. Dat is nu niet meer zo. Nu zijn mensen op zoek naar de dingen die er echt toe doen. De eenvoudige dingen, de simpele dingen, de kleine geluksjes, de kleine plukgeluksjes. En vooral een intieme kring, dus een kleine kring. Dus voller en kleiner. Je zit hier echt op de eerste rij. Dus je ziet het gewoon allemaal gebeuren en je maakt er deel van uit. Door het boeket te plukken, maar ook door hier gewoon kinderyoga of eenvoudige dingen te komen doen in de natuur. Daar bloeien mensen van open, dat is gewoon een feit. Ongetwijfeld zijn er nog plekken in Vlaanderen waar je elementen uit de visie van Reizen naar Morgen terugvindt. Locaties waar je ziet dat de samenwerking tussen plekhouders, bezoekers, ondernemers en bewoners leidt tot een geheel sterker dan de afzonderlijke delen. Een plek die bloeit en waar bezoekers betekenisvol bijdragen tot het floreren van de hele gemeenschap. Die kruisbestuiving zorgt er ook voor dat de ziel van onze plek met respect gekoesterd wordt en bewaard blijft voor toekomstige generaties. Zal dit altijd gemakkelijk zijn? Waarschijnlijk niet. Maar als we echt iets willen nalaten en streven naar die florerende bestemming, dan is dit de weg voor het toerisme van morgen.